Wat een prachtige dag joh, als we de haar de zinnen, want die weer er flink bij. Wij hier niet de meeste zinnen van Nederland. En van de morgen begon het weer mooi een prachtige gekleurde loft. Ik heb even een plaatsje maken. Net alleen nog van de loft, maar ik hoed er gewoon uitzocht de natuur. En als je dan zegt nou joh, dan maar die loft staat gewoon smarger en smarger. En dat is het teken dat het toch wel wat oorwaarst hier te komen. Joen en vannacht. Joen berint de loft meer en meer. En letter joen of vannacht een paar buien. Misschien wel mijn kans op tonger. Ja, het raar, maar die kans op tonger is er wel. En de temperaturen vannacht zijn tussen de 9 en de 12 graden. Dus een volle minder koude nacht. Maar dat zijn de minimumtemperaturen. Want ik denk dat letter vannacht de temperatuur om en bij de 13 of 14 graden komt te liggen. De wind uit het eerste tot zuidoosten waai. Eerst nog krachtig rond het krijgt 6 zon voor het kustgebied. Letter wat aannemend. Dan terug naar Monudai. Wordt een dag met bewolking. Maar eerst nog een paar buien. Misschien wel mijn kans op tongen. Die had vooral van de maandtijd. In de midden wordt het droog. En later in de midden breekt de zin op een soort plakken nog wel even terug. Temperaturen man, zandje 18 graden. Wat noffelijk als dat vergelijkt is met de aanroende dagen. En dan de wind. Matig en vrij krachtig. En die komt uit het zuiden en zuidwesten waai. In de juntie droog. En dan op naar het weekend. Dus het vooruitzicht. Sneeuw en sneeuw, 2 dagen met droog waar. Op sneeuw nog zo'n 18 graden, op sneeuw zo'n 17 graden. En de wind is vol en minder sterk. En de zinnen is erbij, ik nog wel bewolking. Op Manje zo'n 17 graden. En dat binnen prima temperaturen voor deze tijd van het hier. Nou ja, we maken het maar weer even in het jestwaarsje in.